Dit programma wordt mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden. Vrouwen van Friesland, dat wordt een eregalerij der Friezinnen. Er komen 6 standbeelden van Frieske vrouwen. En die vrouwen die zijn gekozen door de Frieske gemeenschap. Er staan heel wat standbeelden in Friesland, maar volle meer van mannelijke als van vrouwen. Heeg tijd voor een inhaalslag. Voor het project Vrouwen van Friesland worden 6 nieuwe standbeelden maken van Frieske vrouwen. Geen verneemde Frieske sporters, fotomodellen of politici, maar gewone vrouwen uit de familie, de vreunenroente of gewoon uit het eigen dorp. Hokker vrouw is zo bijzonder, belangrijk of onmisbaar. Ik ken dat eerlijk maar één waarde. Dat is mijn eigen Jana van der Meer. Ik zie dat mijn meer kan. 6 gewone Frieske vrouwen met elk haar eigen bijzondere verhaal. Zij krijgen een bronzen borstbeeld, maken toch kunstner Natasja Benning. De komende weekend zien wij hoe die 6 beelden ter staan komen. En wat maken deze 6 vrouwen tot de vrouwen van Friesland? Mensen kunnen een favoriete of een leuke of een bijzondere leven Friesin aandragen. De aanmeldingen online die binnenkwamen, min vooral van oren vrouwen. Hele mooie verhalen over leven, vrouwen die ziek binnen wist, of een mantelzorgers, of een hele leven mem of een leven beppe. Maar ja, wat ons opvoelt is dat het vooral voor vrouwen weer. Dus wij dachten, nou, wij zijn die mooie. Dus wij in de campagne ben we echt op zoek gegaan naar de verhalen van mooie. Dus daar hebben we de provincie doorloekt. De ziektocht naar vrouwen die ten standbeeld verdienen brengt dus door de hele provincie. We beginnen in de stad. Waar vinden ze in Snits een boetengewone vrouw? Welke vrouw zullen we nou een standbeeld geven? Mijn eigen vrouw. Dat is wel heel leuk. Als sneker zijn, dan zou ik dus Helene Sonnenberg doen. Mevrouw Slippens, mevrouw zus Slippens. Ja. Welke Friese vrouw verdient een standbeeld? Heb jij een mooi idee voor mij? Een voorstel. Is er een vrouw? Mijn zuster. Elske. En wie is Elske? Kleinstra. En Dat is de buurvrouw die we daar op het hoekje van de glazen hoeven zeer. Ze is goed voor alle mensen. Terug naar het platteland. Samar een dorp, Samar een boer, maar wel met een bijzonder verhaal vol passie. Doe maar rennen, er wordt niks aan met die meesten. Weet horen. Hoi Sjoerd. Hey, Hoe is het? prima. Hoi, leuk. Ik ben ontzettend benieuwd, Sjoerd, wie toezoest nomineren voor een standbeeld. Welke Frieske vrouw is voor jou ontzettend belangrijk? Nou, dat ken dat eerlijk maar één waarde. Dat is mijn eigen Jana van der Meer. Ik zeg dat mijn meerke, nou, meerke. Ja, Odlier. Als pubers, zeg maar, hier met wat te jaren. En toen hebben we ook het eigen land, zij is verhuizen. En nou ja, toen kwamen we ook 4 wiel niet wel naar het tjenen. Sindsdien is het eigenlijk, is dat nou... Wat een mooi verhaal. Ja, dat is best wel een mooi verhaal. Ja. Ja. Vinden we zelf ik en dat is ik echt. We kwamen kort zien op de eerste reunie. Ja. Nou ja, ik ben helemaal een beetje stuur van alles. Ja. En dat duurde net zo lang, wie het zat nou is. Ja, dus het is echt een jeugdliefde. De jeugdliefde van Sjoerd Miedema. Ja. Hoe shot Jana eruit? Ja, omschreeuw dat is. Het is van mij en van meer mensen is de queen, de koningin. Hè? We hadden de koning van de graaide, dat is Skrie is. Ja. Maar mijn meerke, dat is de koningin van het Ziethuisterveld. Zo zie ik het echt. En ik ben net een leek, maar er zijn meer mensen die dat vinden. Ik kan er helemaal wat van de jacht komen, zeggen ze dan tegen mij. Ja, dat is ik zo. Ik kan er helemaal wat van de jacht komen. Mooi. Ja. Super, een mooi verhaal.
En ze dat dichtbundelt en dat is nog krijg even iets oors als oors. Nou, En we scroet hoor. Oer het loon. Oer het loon, oer het wezen. Ja. Het dichtbundel leer ik wezen. Ja. Robert Long die zei het al, de buitenkant daar raak je aan gewend. Ja. Maar nou, deze vrouw, daar ben ik dan net helemaal buiten. Kijk, nog de volle zijn of... Oh, dat is zo geliefd. Hey. Hoi. Hoi Janne. Hoi. Hey. Hoi. De kenners onder ons, die zullen dat wel. Die jongen. Prachtig. Het zit gewoon... Jeetje. Nu staat het weer, dat zou het vrouw ja en een houding en een uitstraling. Ja. Sjoerd is echt heel wies bij mij, een ontzettend grutspartij. Hoe viel dat? Het is wel een heel bijzonder verhaal. Ja. Ja, dat zie je altijd heel mooi. Ja. Heel warm. Ja. Daar ben ik natuurlijk heel blij mee. In Haas komen we een groep huddewerkers tjen onder het middenskoft. Genietjend van de zinnen. Hebben deze stoere kerels een speciale vrouw in haar leven. Welke vrouw zou je hem graag in het zintje zetten willen? Welke verzin het gewoon eigenlijk bijna een standbeeld? Een standbeeld, ja. Ja. Nou, daar hebben we over de Prager Seert en we hebben Duitse Kroes. Oké. Dan moet die wat stellen. Wij willen eigenlijk juist de gewone Friese vrouw. Nou, dan wordt het dus mem. Oké. Mijn mem. En die mem. Nou, dat vind ik een hele mooi. En dat klinkt heel lief. En waarom die mem? Kan je er iets over vertellen? Oh, ja, die had altijd goed voor die zware vrouwen. Dus, Ja. Ja. Je hebt een hele lieve Ik mem. ben heel lief mem. Ja. Even verderop binnen de jongens van de zeeveertskwallen drok aan het oefenen. Ze wen je troddeweeks op squallen en ben dus vaak van huis. Is er een vrouw die ze dan missen? Ik heb een hele persoonlijke vraag aan jou, Nick. Ik wil heel graag weten welke Friese vrouw voor jou belangrijk is. Van mij? Ja, Die mem. die mem. Ja. En waarom is die mem belangrijk? Oh, die mem die helpt me met alles. Als ik ergens naar zit, dan kan ik wel bij haar erop. Ja, Maar is qua niks. Die werd het altijd het beste voor mij te krijgen. wat lief. Dan denk ik wel met mem, ja. Ja, Toen ik ben geboren, toen is mijn mem gestapt mijn werkje. ja. Om gewoon echt bij mij te zijn. Oh, dat klinkt wel heel... Mijn Haiti werk nou. Ja, dat klinkt juist wel heel lief. Dat ze echt de eerste Ja. verkozen net om er voor jou te wezen, voor jou te zorgen. Ja. In het AZC in Sint-Anne komen vrouwen bij elkaar uit landen als Eritrea en Syrië. Zij delen haar verhalen in de vrouwenkamer. Ze hebben stiepen aan elkaar en om Fatima, die het in het AZC werkt. فاطمة يعني مثال هون تمثال هون هي يعني قلبها طيب حنونة بلاقيها بأوقات الصعبة هي بوجهي يعني الصراحة. Jij bent genomineerd, Fatima. En dan moet je het gewoon betalen. Ja, dan moet ik duren. Nou, ze zegt van in de moeilijke periodes, in moeilijke tijd, kwam ze mij altijd tegen. En dus dat ik altijd voor haar ook ben en voor de rest. Ik vind het echt een hele mooie nominatie. Echt. Nou, ik ben wel echt onder de indruk, Joert, wat hier gebeurt. En het is echt een hele mooie verhaal. Maar ik, sterke en dacht ik hele kwetsbare vrouw. Ja? En het verhaal van Fatima vind ik dus heel mooi. Laat wel zien hoe belangrijk zo'n vrouw als Fatima is voor deze vrouwenkamer. De laatste stop is het Jereveen en de Oranje Woudflat. 2 plakken, 2 unieke vrouwen. Welke Friese vrouw is voor jou belangrijk? Nou, bij de club is dat vrouwtje Hofman wordt, denk ik. Ja. Die had heel veel voor iets betekenen, vooral het Aron hier. Nou, we hebben genomineerd Henny Mulder. En dat is mijn mevrouw noemt haar de moeder van de compagnie. Nou, dankjewel. Echt stuk voor stuk prachtige verhalen, ontroerende verhalen. En dus na een hele selectie en praten en gesprekken ben we uiteindelijk een voorselectie maken. En daaruit ben uiteindelijk deze 6 vrouwen
kozen. En zij binnen kozen ten eerste op we wonen graag verschillende generaties hebben. Dus de jongste is Sonsjen en de oudste is 23. En we wonen de diversiteit van de provincie Littenschen. Deze vrouwen die krijgt iets bijzonders, krijgt iets meer. En dit zijn echte stille krachten in de mensen. Dus ze zijn alleszins echt vanuit de passie of vanuit de leven, doen ze wat ze doen. Ik ben een hele moderne vrouw, zelfstandig. Ja, wij vinden het echt wel de toekomst van Friesland. Er waren haast 200 nomineren, maar waar binnen de 6 Frieske vrouwen die een eigen stoombeeld verzinnen hebben? Jilda Valk. Ik ben Mert van der Veen, ik ben 28 jaar. Tiets Praten, Famkes naam Griepstra. Ik ben Geja Smits, ik ben 46 jaar. Ik ben Anke Bruin-Kommerij. Ik ben Vrouwtje Hofma. Dit binnen ze. 6 bijzondere vrouwen van Friesland. De komende 6 weken leren we ze beter kennen. En zorgen we stap voor stap hoe de beelden makker worden. Zo zal kunstenaar Natasja Benink Nijenwieken in de kunde komen met boswachter Anke. De 6 beelden binnen nu al te zien in het Amelius van Oernema Park op het Jereveen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden.